Zondag is er de Limburgse derby tussen KRC Genk en STVV. Er staat veel op het spel in de Segeka Arena en daar wil ik dus graag over babbelen met onze chef sport. Christophe, waarom staat er zoveel op het spel zondag? Ja, er zijn verschillende redenen. Hè. De Limburgse derby op zich al is genoeg wat er op het spel staat. De eer van beste ploeg van Limburg te zijn. Dus dat staat in eerste instantie op het spel. Maar natuurlijk, voor KRC Genk is het heel belangrijk dat ze die match winnen. Ook in de strijd om play-off 1 natuurlijk. Hè. Ze moeten eigenlijk winnen om nog kans te maken om in de top 6 te eindigen. Wat verwacht je eigenlijk van die wedstrijd? Heel veel strijd en emotie vanaf minuut 1. Niki Haje gaf na de match in Union al aan dat het eigenlijk allemaal een beetje te braaf was. Nu, Genk heeft intussen gewonnen tegen Freiburg in de Europa League. Dat gaat hen wel een boost geven en gaat hen ook aanzetten om vanaf minuut 1 er vol in te vliegen. Het feit bijvoorbeeld dat Bangura ook in de basiself stond tegen Freiburg, het ook goed deed, geeft aan dat ze dat zo'n speler ook nodig hebben om in de derby echt STVV van minuut 1 naar de keel te grijpen, gaan ze zeker proberen te doen. En STVV op zijn beurt heeft dit jaar al wel bewezen dat het een van de best voetballende ploegen is van België. Dat het onder die druk kan uitvoetballen. Dus dat wordt echt cruciaal voor STVV om zijn mannetje te staan en om kans te maken in Genk zondag. Genk strijdt nog voor play-off 1. STVV staat redelijk stevig in de top 3. Is STVV dan favoriet dit weekend? Ja, eigenlijk wel, als je naar de rangschikking bekijkt. En het is een beetje raar misschien, omdat in het verleden, STVV was vaak de underdog in die Limburgse derby. En nu, het staat zoals je zegt op plaats 3. Het heeft ook 8 wedstrijden meer gewonnen al dit seizoen dan Racing Genk. Gebeurt heel zelden. Wat wel opvalt is, het scoort maar 6 keer vaker tot nu toe. Als ik het goed heb, 46 doelpunten en Genk 40. En toch staat het, ik geloof 18 punten voor, of 19 denk ik zelfs. 19 punten voor op KRC Genk. Ik kan me inbeelden dat er dit weekend ook bij de supporters heel veel stress aanwezig zal zijn, maar kunnen we toch een incidentloze derby verwachten in de tribunes ook? Ja, laat ons hopen in de tribunes en ook rondom het stadion dat het daar rustig blijft. Nu, rustig is het verkeerde woord, want ik vind dat er wel emotie moet zijn en dat er sfeer moet zijn. Dat hoort bij een topmatch. De refs die in het verleden de Limburgse derby al gefloten hebben, die hebben we ook een keer opgebeld om te vragen van hoe is dat, hoe voelt dat? En zij zeggen allemaal, dat is een van de matchen die we altijd willen fluiten. Dat kan je vergelijken met een Club Brugge-Anderlecht. Dus dat zegt wel iets. Dus die Limburgse derby is een van de mooiste voetbalmatchen van het jaar in België zelfs. Maar laten we ons dan vooral houden op heel veel strijd, heel veel emotie, heel veel sfeer, maar geen puur vandalisme en van dat soort gedoe dat we in het verleden jammer genoeg wel vaker gezien hebben. Want het is eigenlijk jammer dat zo'n kleine groep het dan kapot maakt voor een grote groep. En daardoor komen er alleen maar regels en daar ben ik dan ook weer tegen. Want op den duur gaat een supporter nog alleen in het stadion mogen zitten met zijn handen op zijn knieën en mag die niet meer links en rechts kijken. Ja, dat hoort ook niet. Voetbal is emotie. Zeker de Limburgse derby. Dus dat hoort erbij. Ik hoor je zeggen, een van de mooiste matchen van het jaar. Die gaan we bij HBVL niet zomaar laten voorbijgaan, hè? Nee, natuurlijk niet. We zetten sowieso heel veel in op STVV, op KRC Genk. Dat doen we nu ook in de aanloop tijdens de match met live verslaggeving. Maar we gaan nog iets verder deze keer. We gaan ook na de match, het precieze aanvanguur moet nog een beetje blijken van wanneer dat de match precies gedaan is. Maar een half uurtje na de match ongeveer, dan gaan we de podcast FC Limburg live opnemen aan de zijlijn met een special guest, Jackie Matthijssen, die de derby voor ons gaat fileren, zoals we dat dan zo mooi zeggen. En hij is niet alleen, ook jij gaat de derby fileren, hè? Ik ga een poging doen, ja. Voilà, zondag na de wedstrijd is er dus een live opname van FC Limburg, de podcast, met Christophe, met Jackie Matthijssen en met mezelf. En dat kan je live volgen in de HBVL-app. Tot dan!